Oké. In 1953, wat is er toen gebeurd? Watersnoodramp. Heel goed. En wat hebben ze toen afgesproken? Huh? Dat ze dijk uitleggen? Ja, dat heeft een plan. Dat plan heeft een naam. Deltawerk. Deltaplan. Nog niet gehad bij meester Jaap? Oké. Dus wat voor dijk zouden we dit hebben? Dit noemen? Een zeedijk. Ja, een deltadijk, hè? En er was hier, ik dacht een school, ook een school uit Oude Wildzeil, die zei dit is een deltadijk, dat is een slaperdijk. En die andere die daarachter ligt, op de Oude Wilddijk, dat is een dromer. Vonden we elkaar niet. Moet je even goed kijken. Wat zou dat gele gebied zijn geweest? Had het in water gelegen? Dat is water geweest, ja. Dat is een zee geweest, een zeearm, hè. In het jaar 1000 zijn ze hier al begonnen met inpolderen. Kleine stukjes, ja, daar hadden ze toen natuurlijk niet zoveel gereedschap voor. Dus het is toch wel bekend van de Slachterdijk, hè? Daar eindigde de marathon op de Slachterdijk. Dat was vroeger een uitvoerende zeehaven, als Rotterdam nu. Daar ging de kaas en de boter van de Friese boeren ging naar Engeland. Ja.